Het was dus aan het begin van de middag al een hele storm. En dan moet het meeste roegenwaar nog komen. Nou ja, joen en vannacht laat ik daar maar beginnen. Bewolking is even wat ruim, maar ik een paar opklarings ertussen terug. En verder is een temperatuur tussen de 4 en de 6 graden. En dan die west-zuidwestenwind, die helpt het nog wat meer aan. In het kust- en waardgebied denk ik was storm, krijgt 8 tot 9. En dan terug naar verder op de provincie. Een krachtige, betekent huddewind, kans op windstichten, dus een waarschuwing voor het verkeer. En dat kan ik zwieren windstichten wezen, dat geldt vooral voor het kustgebied en natuurlijk ook de Oostludik. En dan zetten we terug naar het waar van morgen. Dat wordt een dag maar eerst nog wel wat droge perioden, een beetje ruim. Het meeste wetter valt in de middag en dan ruimt het stevig. En daarna komen in de joentijd en in de nacht buien kans op hagel, tonger en zwieren windstichten. Ja, de temperaturen, ik denk dat we morgen uitkomen staat tussen de 6 en de 8 graden. En de wind houdt ons stormig. In het waardgebied letten we storm uit de westelijke richting waai. En dan is het nog altijd een tegen roeg. Zeggen we vooruit naar vrijdag en daar maar winterse buien, weer te sneeuw, soms wat zinnen. En een temperatuur om het bij de 6 graden heen. Als is daar, uw daar droeg in de joentijd, in de nacht ruim en lichte ruim. Nee, is daar ik ruim en lichte ruim. En dan een temperatuur om het bij de 9 graden heen. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.